Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de gevluchte chauffeur zich heeft gemeld. Dat gaat natuurlijk om het ongeluk dat afgelopen maandag plaatsvond op de Camina Andrew Jones. Bij dat ongeluk, dat werd veroorzaakt door een, naar nu blijkt, 20-jarig Venezolaanse man, is een vrouw omgekomen. De man zelf vertrok kort na het ongeluk samen met een vrouw en 2 kinderen in een andere auto. En daarna, na 24 uur, heeft hij zich uiteindelijk zelf gemeld. Het gaat om een 20-jarige Venezolaanse man die zich nu verantwoordelijk moet stellen voor het ongeluk. Hij zit voorlopig vast. De politie heeft de zaak verder in onderzoek en er wordt gekeken wat er zich precies heeft afgespeeld. Rechter beslist morgen over Martinez. Dat gaat over de zaak van Miguelangelo Lo Martinez, de leider van de partij CEM, die sinds 5 november vastzit. Hij zit in voorlopige hechtenis. Hij wordt verdacht van handel in drugs en witwassen van geld. Verschillende sympathisanten hebben gisteren voor het gerechtsgebouw gedemonstreerd voor de vrijlating van Martinez. In het gerechtsgebouw werd het beroep behandeld dat de advocaat van Martinez had aangespannen, Eldon Pepi Silveran. Die wil dat de verlenging van de voorlopige hechtenis met 60 dagen wordt teruggedraaid en de rechter zal morgen daarover uitspraak doen. Minister doet oproep aan bevolking. De minister van Justitie, Shelton Hato, heeft gisteren tijdens een persconferentie aangegeven dat ook dit jaar weer een speciale campagne geldt voor het eind van het jaar. Findi Anja Sin Sanzanja, en dat is in het Nederlands vrij vertaald met zonder gedoe naar het eind van het jaar toe. Tussen 10 december en 5 januari gelden strengere maatregelen, maar vooral heeft de minister een beroep gedaan aan de bevolking om zich te gedragen. Eind van het jaar is altijd erg druk op Curaçao en de minister hoopt dat mensen zich weten te beheersen en niet al te veel rare dingen gaan doen. Na de minister heeft ook de politie aangegeven welke maatregelen er allemaal worden genomen. Politie zal aanwezig zijn op straat. De politie heeft tijdens de persconferentie gisteren aangekondigd dat er verschillende strengere maatregelen gelden voor het eind van het jaar. Zo wordt op geen enkele manier het fieveren met auto's getolereerd, auto's of motoren. Dus geen activiteiten op straat waarbij mensen rondjes draaien of mooie cirkels maken op de weg. Er is meer zichtbaarheid van de politie tijdens de laatste weken van het jaar. En er kan worden gefouilleerd. Dat geldt allemaal voor de periode tussen 10 december en 5 januari. Dat fouilleren, dat betreft preventief fouilleren, zo heeft de politie bekendgemaakt. Palatino reageert op zaak Merselina. Niet zo lang geleden was het parlement bijeen om te bepalen of ze de nominatie van Gwendol Merselina zouden steunen, zodat hij wellicht voorzitter van Palatino zou kunnen worden. Hij had aangegeven dat hij was benaderd voor deze functie, maar nu is er een brief gekomen vanuit Palatino door het parlementslid Rolando González Patricio. Hij is momenteel voorzitter van Palatino en hij legt aan de voorzitter van het Curaçaose parlement uit dat Palatino niks te maken heeft met interne aangelegenheden. Ze zeggen ook niet wie ze wel of niet willen hebben, maar belangrijker is, als een kandidaat vanuit een parlement voorzitter van het Palatino-parlement wil worden, moet hij ook in zijn eigen land parlementslid zijn. Dus dat moet een garantie zijn dat de komende 2 jaar deze persoon parlementariër is. We hebben in maart volgend jaar verkiezingen, dus voor Gwendol Merselina geldt dat niet. Dus in die zin had hij zich niet kunnen nomineren, zo legt de voorzitter van Palatino uit in een brief aan de statenvoorzitter van Curaçao. Man post 3 kilo drugs voor 50 gulden. Een hele treurige zaak, gisteren in de rechtbank. Een 59-jarige man, die had eerder een pakket met drugs gepost, bijna 3 kilo cocaïne. Hij zei dat te hebben gedaan voor een vriend en daar 50 gulden voor te hebben gekregen. Wat een opmerkelijk laag bedrag is, maar hij zei dat hij wel vaker iets voor mensen deed. De rechter geloofde niet dat de man niks van de zaak afwees en heeft hem veroordeeld tot 2 jaar gevangenisstraf. Minister wil autovrakken van de straat. Je ziet ze overal op Curaçao. Oude auto's die niet meer rijden, soms in hele slechte staat. En zeker aan het eind van het jaar toe wil minister van Gezondheid, Javier Silvania, dat deze auto's weggaan.
Er zullen een campagne worden gestart waarbij bijvoorbeeld autovrakken eerst een sticker geplakt krijgen, zodat de eigenaar weet dat de auto weggesleept kan worden. Als die weggesleept wordt, komen de kosten op de rekening van de eigenaar van de autovrakken. Dit was even het belangrijkste nieuws. We gaan over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar heeft de rechter laten weten dat op 21 januari volgend jaar er een uitspraak komt in de zogenaamde Flamingo-zaak. Dat is de zaak tegen voormalig minister Otmar Odibert. Hij heeft 3 jaar gevangenisstraf tegen zich horen eisen. Vorige week en deze week waren er verschillende dagen waarbij de zaak werd behandeld. Het is een grote zaak waarbij ook andere mensen zijn betrokken. Maar volgens het Openbaar Ministerie heeft Odibert voorkeursbehandelingen gegeven als minister en buiten de regels om gehandeld. De verdediging betwist dit en spreekt van een gebrekkig en onbetrouwbaar onderzoek door het Openbaar Ministerie. Het gaat vooral om de bevoordeling bij de toewijzing van terreinen. Odibert zegt dat hij niks verkeerds gedaan heeft, dat hij gewoon correcties heeft gemaakt in het huidige beleid, maar dat hij niks illegaals heeft gedaan. Aanstaande 6 december doet hij mee aan de verkiezingen, dat kan gewoon doorgang vinden. 21 januari is het einde van deze zaak en dan zal de rechter snel uitspraak doen. Aruba heeft een aantrekkelijk investeringsklimaat. Dat bericht is gedeeld op de Facebookpagina van minister-president Evelien Wever-Kroes en is afkomstig van het Economisch Bureau Amsterdam. Die hebben vandaag laten weten dat Aruba ook in 2024 het meest aantrekkelijke investeringsklimaat van de Caribische regio heeft, gevolgd door Sint Maarten. Het investeringsklimaat van Curaçao ontwikkelt zich positief, aldus het bureau. Voor het 4e jaar op rij heeft Aruba het meest aantrekkelijke investeringsklimaat van de Caribische regio. Sint Maarten eindigt op de 2e plaats. Curaçao stijgt van de 7e naar de 5e plaats. En dat is onderzocht door het Economisch Bureau Amsterdam, EBA. Die publiceert sinds 2021 jaarlijks de Caribbean Investment Climate Index. En daarmee wordt van 17 Caribische landen de aantrekkelijkheid van het investeringsklimaat in kaart gebracht. Interessant om te weten. Gevaarlijke situatie bij Bahia Beach. Ja, het is heel opmerkelijk. Onze fotograaf heeft er beelden van gemaakt. Maar een deel van het asfalt bij Bahia Beach, bij de ingang van de Cabritenbaai, daar is een groot gat gevallen. En het is echt een dramatisch gat, want als je daarin valt, dan is je auto helemaal kapot. En het kan echt grote gevaren opleveren. Tot gisteren was er geen afzetting, maar u ziet op de beelden dat het niet om een klein wegdekgaatje gaat. Dit is iets waar snel iets aan gedaan moet worden. En de mensen die naar Bahia Beach gaan zijn wat dat betreft gewaarschuwd. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Colombia, want Colombiaanse politieagenten, ondersteund door helikopters en speurhonden, hebben in een landelijke operatie gevangenissen doorzocht om afpersingsnetwerken vanuit de penitentiaire instellingen aan te pakken. En dat heeft heel veel opgeleverd. Tot nu toe zijn 8 personen gearresteerd.
waaronder 6 gevangenenbewaarders. Er zijn dus ook mensen die in de gevangenis werken, die daardoor gearresteerd zijn. Er zijn meer dan 400 steekwapens in beslag genomen, meer dan 300 mobiele telefoons, meer dan 6,5 kilo drugs en 172 notebooks met informatie over afpersing. Dat heeft generaal José Ramirez verklaard. Hij is nationaal hoofd van de politie. En de acties in de gevangenissen zullen doorgaan, aldus Ramirez. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens.